Goedemorgen. Twee wagen onderweg. Twee wagen onderweg? Ja, ik zie het, maar dit is een aparte constructie. Ja, ik moest lang materiaal vervoeren en dat was te zwaar, dat kon ik niet beuren. Ik neem dat doet de leer op de kruiwagen. En dan kan ik kruien en ik loop me eigenlijk niet in de weg. Je ziet part-time uitvinder. Ja, behalve het salaris. Wieso, moet je nog werken dan? Nee. Nee, maar ik heb al dukken gedaan. Zo. Dat gaat goed. En waar gaat je nou naartoe? Nou gaat naar huis. En wat heb je gedaan dan met de ladder? Ik had een oud holding had ik op, daar heb ik dan een oud dieselbak getrokken. Oké. Dat is te lang, daar kun je niks mee doen. En wie ziet de rest van de dag eruit? Niet veel. Niet veel? Nee, wat wil ik doen? Geen hobby's? Ja, dat heb ik nog gedaan. Oh, dat was het. Ja. Maar het is nog vroeg, hè? Het is nog geen middag. Nou, dat is al niet van dan een keer. Oh, wacht, er zit misschien wel bijna dit op tafel. Ja. Het middageten? Ja, boterham, ja. Oh, wie zorgt ervoor? De vrouw. Ah. Dus geen warm eten 's middags? Nee, dat doe ik zo. Kent je het programma trouwens? Ja, dat heb Onderweg ik wel van gezien. alleen. Ja, ik heb dat wel eens gezien, want die is van Jan Hoezelen. En toen zogen we ook, ook eerst al aan de overkant staan van de weg. Oh, En wie was de andere meneer? dat weet ik niet hoe die heet, die woont daar in Knonskammer. Oké. Oh, dat is toch nog wel even een stukje. Ja, ik zit er gewoon tegenover Jan Hoezelen. En Jan Hoezelen is hier liever jaren terug geweest. Help me even. Waar die ponyclub altijd gezet heeft. De bosse ponykoes rijden. Ja. Die met dat grote holte peert in Ja. de... Ah, maar Jan is inmiddels al een Die tijdje is al- overleden, hè? Ja, die is weg. Maar die was ook 90 of 91. Ik weet nog goed, toen zien we in Mook, worden we min of meer klem gereden door een van zijn zoons. Oh, En die wil je ons vertellen dat pap was overleden, omdat we toen die uitzending gemaakt hebben ja, door. Hè? ja. Maar toen had een van zijn andere zoons had me al een mailtje gestuurd Oh. met het trieste nieuws. Ja. Maar die koos toch iedereen in een dorp, of niet? Ja. Gewoon een legendarisch figuur. Legendarisch, ja. Nou, die kleine kinderen in Ponyreden, die waren de hele vakantie bij Jan. En ik ging ook altijd mee in de optocht. Ja. De carnaval, hè? Ja. Wat heb jij altijd gedaan in nog werkende leven? Ik heb eerst als slootgiet, ik werkte later bij het waterschap. De buitendienst. Leuk werk? Ja, je kunt nog wat doen. Nou ja. Ja, we waren er behoorlijk vrij, ja. Je zat in die buitendienst altijd en dan met een ploeg, met 2 of 3 man en later alleen. En wat deed ze dan? Onderhoud van de sloot. Oké. En later kregen we die deken erbij, ja. En volg je dat nog een beetje? Ja. Wie het bij het waterschap Ja, naartoe hier? ja, die zijn nou allemaal vertrokken. Wij zaten in Bergen, toen zijn ze naar Venlo gegaan. En nu zit dat kantoor nu in Oost-Lerik en nu zitten die in Roermond. Oké. Dat wordt allemaal één geworden. Maar dat met waterschap en onderhoud, dat is toch een dingetje, of niet? Ja, dat doen ze nu meestal uitbesteden. Ja. Maar hebben ze toen niet heel lang het onderhoud een beetje laten versloffen? Dat ze erop bespaard hebben? Nee, dat was alleen voor de natuur. Hè. Oh, op die fiets. Ja, wij vonden dat niks. En hoe lang zit je nou klaar met werken? Ik zie hard 15 jaar. Ik zie thuis. Maar dan moest ze toch wel op een gegeven moment hobby's ontwikkelen, of niet? Ja, maar ik heb altijd wat klungelen, joh. Ja? Altijd. Je ziet immers tegenop met de hand kan werken. Ja. Kijk. Kijk, want daar staan die oude lantaarn, laksepuilen. Die zien van hoe? Die zijn van mij. Ja. Och, verrek jou door eens de boerderij van Jan. Ja. Kijk, die heb ik uit Margate gehaald, die puilen. Beter dan zo heel wie het weg. In Zuid-Limburg. En waarom heb je die... Ja, ik vind dat mooi. Oké. Heb je nog meer leuke oude spulletjes staan? Nee. Jawel. Ik zie door een... wat is het? Een sliepsteen, ja. Ja.
En wat gebruik je daarvoor? Ik gebruik die helemaal niet. Maar dat ze vroeger de maasjes sliepen die op die maaimachine zaten voor die boeren Ja. met die maasjes. Die deden ze daarop zitten en de soda steken. Dus als ik een mesje geslepen moet hebben, dan Nou, kan dat bij jou. dat was speciaal waren die voor die spitse maasjes. Hè. En dan moest er water in, onder een stuk papier in dat gat. Dat water nu, dan moest ze draaien. En mijn vader deed de maas erop halen. Kijk. Daar hebben ze bij ons dus gehad, ik gebruik dat niet. Dus dat is eigenlijk een beetje nostalgie. Ja. Het gevul van vroeger. Ja, daar is in een noord een gat in geschoten en hebben ze een pluitje opgelaast. Wacht even. Terwijl het gietijzer is. Hè. En waar hebben ze dat gat in geschoten dan? In dat Ja. ijzer? Ja, in het gietijzer. Kom eens bij. Dus die had altijd bij jou thuis gestaan? Ja, En had je een boerderij? ja, bij ons dus ja. Ja, ga ik tegen maar eerst, want ze hebben me achter de tralies gezet. Die hebben ze een platje opgelaast. Terwijl ik die gietijzer bijna niet kan lassen. Hè. Kijk. Dat is met een oorlijke gat ingeschoten. Zie je? Hier. Hier, dan moest het draaien. En dan water erin. Dat niet te heet werd. Ja, en dan even te hard draaien. Dan stond mijn vader zo met die massa en dan werd die zeiknat. En wie sleep bij jou toes de messen dan? Dat deed mijn vader deed dat. Maar Oké. dan moesten wij draaien. Ja. Want alleen kun je dat niet. Maar je hebt hem zelf al een beetje Ja, af en ik toe... heb er zat een andere zwengel om en daar heb ik zelf een naam van gemaakt. Want die was ik kwijt. Want die hebben we nog een motor onder gezet later van een oude wasmachine. En dan zat er een fietsrad op. En dan een veesnaar erop en dan zat er een motor en dan draaide je naar steen. Nou, ook weer ergens gefabriceerd. Dat heb je gemaakt? Nee, Oh. een broer van mij deed dat. Oké. Maar daar heb je wel de kunst afgekeken, want je... Ja, Hè? ja. Ik zeg net van, je ziet uitvinder met een ladder op de... Dat is noodzaak, jongen. En de vrouw, waar is die? Die zit binnen. Oh, die zit binnen. Hé, maar dat is dus ook al de werkgever. Ja, ja, ik zie als bereiksvaartstad geweest, 5 jaar. En toen ging ik naar het waterschap gegaan. Maarstral bestaat al lang niet meer. Hè. Dat is nu, waterschap Limburg. Is Ja, dat nou? het zien net gemeentes, hè? Die veranderen Ja, de namen zo snel. nee, maar die kan ze hebben, niet meer bij je halen. Op heel Limburg is er nog maar 1 waterschap. Hè. En Ja, vroeger waren er 4, klopt, ja. 3 of 4. Hé, die draadjes zitten eraan voor de sier. Ja, ik zeg altijd, ze stroom op, want dan zitten die poppen aan en daar gaat hij naar binnen. Ja. En daar gaat hij naar binnen. En dan vraag ik, waar er stroom zit? Ze zeggen natuurlijk, want je kunt het zien, hij gaat er naar binnen, maar het lukt niet op binnen. Ik heb het gevoel alsof ik in België ben. Soms reizen ze de grens over en dan zussen ze nog gewoon, hè? Ja. Dus Ja, de stroom boven de grond. ja. Maar die in Duitsland zien ze donder de parel. Hé, mag je zeggen, in Mergroot, hè? Heb je die gehaald? Ja. Hoe komt ze door bij jou Via dan? internet. Via Oh, dus je de zit- Marktplaats. Kijk. Had ik gezien. Ik had al lukken nog een keer, maar ik kon ze nooit vinden. En dan kijk ik op internet, dan kunnen we wel nee krijgen. Maar dat moet niet, hè, want dan is van 52, dat platje zit er nog op. 1951. Ruik. Zie je? Hé, trouwens nog even. De boerderij, hè? Ja, Waarom er komen woningen in. gaan ze dat verbouwen? Ja, Aha! in het huis zelf, daar komen volgens ik begrepen 3 woningen. En dan naast een paardenstal aan. Dat was vroeger een koestal en later een paardenstal. Daar komt een levensbestendige woning. De varkensstal gaat weg, daar komen appartementen. En dan komt de parkeerplaats erachter. Dus Immers had dat gekocht en hij giet door... Maurice van der Hogen van hoe heet dat? De beveiliging in de Bloemstraat, op Proxevaart. Maar ik denk dat zal het dorp toch wel blij mee zien, of niet? Dat er Ja. wat extra Ja, woningjes voorbij maar komen. daarachter komen de 77 te staan. Echt hoor? Ja. Hartstikke idee. Ja. Dat huurt ze helemaal zo druk dat er van die grote Ja, projecten... Nee, je moet wel zien, op een dorp, daar zijn ze lang mee bezig. Ja. Oké. Want een grond, 18 boerderijen, dat is van Jos de Haan.
En hoe zit het bij jou? Ik zie dat je hebt sowieso al zonnepanelen op het dak. Ja. Daar loopt dat draadje toch niet toevallig naartoe. Hey, en zit je heel levensbestendig of gaat je misschien ook nog wel dik aan op? Nou, dat is niet de bedoeling. Nee? Nee. Of het moet niet meer kunnen, dan wel wat molten. Je zit heel goed. Ja. Ja, maar we hebben het allemaal zelf gebouwd toen in de tijd. En dan gaat het zomaar niet lopen. Hè? Nee. En je kent nog goed. Ja, heb dat ik net gezien. hebben je in de vrije tijd allemaal gebouwd. Hè? In 71. Zeker als ze het zelf gebouwd heeft, dan giet ze niet zo Dat gauw is weg. niet Hè? zo gauw, nee. Al de buren moesten even planten. Nee, dat is ook zo. Nee, maar daar hadden vast te veel andere dingen aan. Hè. We hadden allemaal zelf gemaakt. We hebben allemaal in de vrije tijd gedaan. Hè. Dan is ook eer van die werk. Ja, Hey, leuk dat we even mee mochten doen. dat mag ik wel. Ja. Als we een keer een ladder nodig hebben, dan... Nou, die is nog veel langer. Ja.